dat gewoon naar de andere shit te breken. Maar het lijkt hem ook wel te motiveren weer. Dat vind ik ook knap als je zo lang aan de top staat. Om je ieder jaar weer op te laden om die jonge honden voor te maken. Ja, want ik denk ook dat hij dat kijk nodig heeft om die top. Als je telkens alleen met de kan en die met hem ontstrijden, vaak wordt je groter. Hè, doordat je ontstrijden met die top. Van Senna bijvoorbeeld. Van Senna, maar dat was ook nog wel in hetzelfde team. En hij heeft het minste lol beleefd in de tijd dat hij zich met Rosberg de dominante auto had. Ja. En alleen maar op zondag zijn team had met z'n 12 op zaterdag. Nu komt er dus een ander team bij kijken, Red Bull Racing. Andere filosofie van auto, andere punten. Ik geef zin om te spelen. Nee, geen zin om te spelen. Ja, en ik kan me voorstellen inderdaad, als je zegt dat een beetje zo belangrijk dat het lekker is. Kijk, dat is wat ben je mooi? Wij gaan naar de eerste reactie van de man, die er heel snel is. Het is een shame. Buddy, luister. Buddy, luister. Buddy, lieve. Ja. Hoi, Spikey ook, lieve. Ja. Ik kom handen tekort met jullie. Ja. Hé? Snowy. Hé, hey, Snow. Hé, hey, Snowy. Dan heb je ook nog Baloo. Baloo. Een grote tegenvaller voor deze jongeling, P20, zo oud.